Goedenavond, het is vandaag dinsdag 25 mei en ik ben morgen jarig. En ik zit al de hele dag verplicht thuis, omdat ik niet naar huis mag, omdat Rick bezig is met mijn verjaardag. En dat weet ik al een week of twee weken, dat ik bij, in ieder geval weg moet de hele dag. Dus hij is bezig dus. Om mijn tijd te doden heb ik mijn nieuwe schoenen gekocht. En zit ik nu al de hele dag bij mijn ouders. 'S middags en nu vanavond ook al. En mensen die me goed kennen weten dat ik totaal niet tegen verrassingen kan. Dus ik zit de hele dag om na te denken en te doen. En het is echt niks voor mij. Verrassingen zijn wel wat voor mij, maar daar moet ik gewoon niks van weten. Weet je wel? Maar nu weet ik al de helft en dan vind ik het allemaal een beetje... Dat. Ik ben wel ontzettend benieuwd wat het gaat zijn. Ik hou jullie op de hoogte. Ik ga voor nu maar gewoon mijn haar stylen, want het zit echt vreselijk. En misschien even mijn make-upje opdoen. Ja, dat is misschien ook onzin. Maar ik hou jullie op de hoogte in ieder geval. If you can see, zit ik in de auto op weg naar Hoogeveen. Even naar de winkel, drinken halen en zo. Beetje de tijd te doden, want ik zit al vanaf 3 uur bij mijn ouders. En het is nu 9 uur. En normaal vind ik het echt niet erg om bij mijn ouders te zijn, echt niet. Maar ja, het is nu verplicht, dus dat is wat anders. Ik weet dus ook niet waar ik moet slapen vanavond. Of in ons huis, of bij mijn ouders thuis. Daar kan ik nog wat minst slecht tegen, omdat ik gewoon graag weet... waar ik ben vanavond. En ja, je zit gewoon op iets te wachten wat misschien niet komt of wel komt. En ja, ik kan het niet ik kan het niet uitleggen. Ik vind het gewoon best wel vervelend. En dan wil je een muziekje luisteren op de radio. En het valt me steeds vaker op dat er heel veel gepraat wordt de hele tijd overal. Terwijl ik gewoon de radio aanzet voor muziek. Wie heeft daar nog meer last van? Want ik vind dat echt bloedje irritant. Nou, ik ga weer op de weg letten. En dat was zo voor nu even dan een update van hoe en wat. Ik kan voor de rest nog niet veel meer gaan vertellen. Dus we gaan het zien over een paar uur of zo. Misschien ook al niet. Ik laat het wel weten. Ik dacht, zou ik dit filmen of niet? Maar ja, want dat hoort er ook bij. Ik zat net in de auto en dan moet ik toch een beetje huilen. Omdat het zullen de hormonen zijn. Maar ik kan er niet zo goed mee tegen als ik Rick heel lang niet zie. Ik denk dat het met de zwangerschap te maken heeft. Maar ik kan niet goed... zonder hem de laatste tijd. Ik wil gewoon graag bij hem zijn. Gewoon als hij terugkomt van het werk ben ik gewoon super blij als hij thuis is. En nou, gisteren heb ik natuurlijk met mijn moeder gewinkeld. Heb ik hem de hele dag niet gezien. Nou, vandaag zie ik hem de hele dag niet. Gewoon de hele dag niet, want hij had vanmorgen ochtenddienst. Dus ik heb hem gewoon de hele dag nog niet gezien. En dat valt me toch ergens best heel zwaar of zo. Ik vind het niet leuk. Maar het is waarschijnlijk... Het is voor een goed doel, want hij heeft een verrassing voor me. Maar dat is de situatie nu. Een beetje verdrietig. Maar ik denk tranen van geluk, want ik mis hem gewoon heel erg. Nou, ik lig thuis in bed en ik moest in bed blijven liggen, dus dan doe ik dat. Oh la la. Oh la la. Voor eten gehaald, Pop? Een kebabje. Lekker. We zouden eerst uit eten gaan, maar het is een beetje allemaal anders gelopen dan wat we hadden gedacht. Ja, en ik moet heel snel naar de boodschap. Ja, is goed. En visite komt om 8:30. Op. En ik moet niet verder praten. Wat? Hm.
Maar die heb ik trouwens ook gekregen, dat geurtje. En die was bloemen van Rek. Rustig! Je moet je dingen wassen. Heb ik al. Maar even rustig? Zeker. Oh, ik had jullie een beetje bij je praten. Het was een hele hectische dag. Maar ik wou als verrassing een babykamer voor me maken. Maar hij had gedacht dat het sneller klaar zou zijn dan wat het eigenlijk was. Hij dacht in eerste instantie dat het in 3 uur al klaar zou zijn. Nou, no way. Toen wou hij vannacht door. Maar ik had natuurlijk al lang door dat er iets was. En ik had eigenlijk ook het door dat het de babykamer zou zijn. Dus op een gegeven moment zo van, joh, stop er gewoon mee. Kom lekker bij me slapen. En dat. En dan is hij vandaag ermee doorgegaan. En ik heb heel last van de hormonen gehad. Gisteren en vandaag. Gewoon heel erg huilerig. Heel vervelend. Maar ja, daar doe je niks aan. Maar we hebben nu de babykamer wel af. En die laat ik jullie straks zien. We zouden eigenlijk dus nog wat eten gaan, maar dat is ook niet gelukt. Ik heb trouwens nieuwe kleertjes. En nu komt er straks wat visite. Minimaal. Van mijn corona. En ja, dan komt morgen nog visite en van de week nog. Omdat we natuurlijk het moeten verdelen. En ja, ik laat straks allemaal wel zien wat van wie we wat gekregen hebben voor de baby. Ik heb een geurtje gekregen van Paco Rabanne Olympia van Rick, dat is mijn lievelings. En ik zijn er ook voor mij. En een bosje bloemen. En alles wat mis kon gaan vandaag is ook oprecht misgegaan. Maar desondanks ben ik wel blij en voel ik me zeker 29. Wij gaan nu snel opschieten. Als het mag, lieverd. Zeker. Zeker. Ga je doen? Wat ben je toch allemaal aan het doen elke keer? Ik ben toch even de volgende loggen weer. Oh. Was je dat vergeten? Ja. Ben, hoe dan? Ja, ik heb de batterijtjes in. Oh. Is dat mooi of is dat mooi? Vind je dat mooi of niet? Ja, zeker. Ik dacht dat je het tegen mijn dingen had. Nee, ik had het tegen jou. Vind je het mooi, schat? Ja, ik vind het zeker. En dit is de hapjeschil. Mooi. Niet gevaccineerd, niet eens in de rond. Die dus. Ja, veel de dag zit erop. Verjaardag is geweest. Het was een hele hectische dag. Vandaag was het heel gezellig. Vandaag was het ook heel gezellig. Alleen we hebben gewoon heel veel gedaan. Rick heeft vooral gisteren dus heel veel gedaan met mijn vader en met zijn vader. En ik wil jullie dan toch wel even het eindresultaat laten zien. En wat ik vandaag vooral verjaardag heb gekregen. Dat wil ik ook even laten zien. Wij hier nog even wat wil je gaan kijken dan? Huh? Wat wil je kijken dan? Weet ik niet. We gaan wel iets kijken toch? Jazeker, gaan we niet naar bed. Nee, we geven de verjaardag afsluiten. En dan gaan we naar bed. Ja, ik wil wel in de keuken, want zo raak ik het niet meer. Eigenlijk wel nog even. Nou, ik sluit hem af. Lekker bezig, Pik. En dankjewel voor alles. Hè? Even een momentje voor jou. Dankjewel voor alles. Topper. Het is de volgende dag dat ik film. Maar ik was wat dingen te vergeten te filmen. Dus ik dacht, ik doe het eventjes overnieuw. Dit is de babykamer. Rick heeft hier heel hard mee lopen zoeken. Samen met zijn vader. En mijn vader heeft ook nog eventjes geholpen. Hij dacht het in 3 uur klaar te krijgen. Nou, hoe? die kozijnen moeten nog even overnieuw. Nou, er moet natuurlijk iets voor de ramen. En dat. Een bedje.
Moet natuurlijk allemaal nog uitgewassen worden en zo. Maar omdat ik gisteren jarig was, het even laten zien. De babykamer zelf, die hebben we gekregen van zijn vader en zijn broertje. Heel erg blij mee. De kinderwagen hebben we van mijn ouders gekregen en mijn broertje. Ook prachtig. Ook heel blij mee. Met Max Koosje. Deze heeft Rick gekregen van mij op zijn verjaardag. Hoe leuk. Het badje heeft Rick gekregen van mijn ouders op zijn verjaardag. Ik heb zeg maar accessoires gekocht gisteren nog. Deze hadden we nog. Die heb ik ooit een keer gekregen van mijn ouders. Dit moet nog, zeg maar. Er moet nog een lat omheen. Deze heb ik vandaag meegekregen van mijn moeder. Vond ze leuk voor in de babykamer. Even kijken hoor. Deze had ik al gekregen van mijn zus eerder. Deze heb ik vandaag gekregen van mijn zus. Dit ben ik. En dat is de kleine. Die wekker hebben we gekregen van mijn broertje. Met de gender reveal party. Deze van mijn ouders. Die zat bij de kraamhulp. Dan heb ik hier kleertjes, olifantjes. En ja. Die heb ik trouwens ook gekregen van papa en mama. Ook eigenlijk voor mijn verjaardag. En dan heb ik... Er ruikt hier nog niet zoveel, want alle kleertjes liggen bijna nog daar. Maar ik heb er wel wat op gehangen. Cutie is my mommy. Ik heb er wat dingetjes op gehangen. Oh ja, deze is ook leuk. Deugt niet. Maar even kijken hoor. Even kijken. Deze hebben we gekregen van de buren. Die. En er hoort deze bij. En er hoort dit broekje bij. Nou, je kan wel raden, dat vind ik natuurlijk helemaal geweldig, een lege broek. En deze nog van mijn ouders, ook nog voor mijn verjaardag erbij. Met dit broekje. Hoe leuk. Ik vind deze ook super gaaf. Oké. En waar staat er? Dat dingetje. We hebben nog een rekje, houten rekje. Ook gekregen van mijn ouders. Die wil ik hier zeg maar in de hoek zetten. En daar ook leuke kleertjes en zo aan hangen. En natuurlijk sneakertjes en zo voor hem kopen. En dat er dan zo onder zetten. Ja, dat is het wel zo'n beetje. Ik ben er heel, heel, heel blij mee. Ook al is het nog niet helemaal af. Maar ik, echt waar, oprecht. Ik kan hier uren naar kijken. En het ruikt hier ook zo lekker en nieuw en fris. Ik ben echt helemaal in mijn noppies. Helemaal in mijn noppies. Oh ja, en als ik deze aandoe. Het is ook top. Kijk hoe leuk. En als ik van ver af ga staan. Dan is het dit. Echt zo blij. En wij willen eigenlijk nog een bergtopje daar. Een sneeuwtopje met een gezichtje erin. Dan moeten we nog even kijken. En die slingers had Rick opgehangen voor een verjaardag. Moet nog een nieuwe lamp. Maar het lijkt er al heel erg op. Ik ben heel blij. Goed trouwens, hier is hij. Deze wou ik graag. Heb ik ook gekregen. Dus die wil ik daar in die hoek neerzetten. En ik denk dat Rick dat dit weekend even in elkaar zet.